De impact van oorlog en hoe verder. De Koerdische vluchteling Aras Mohammed moest op een nij beginnen. Actrice Klaasje Postma zocht hem op. Mediaman Wietse Visser bezocht voor u wat hem opviel in de media. Koejoen, welkom bij Biens op de dag dat Joke Sandstra van der Wouw, die in de documentaire Orio vertelt hoe het allieerde bommen een krater sloegen in het leven van haar familie. Dus vond ik nog bij de papieren van Paker. Ja. En het is een brief die Paker schreeuwt aan Omke Siem. Ik denk dat Omke Siem als onderdoeker ergens ziet. Die is kreun op dezelfde dag van het bombardement in Bedgemermolen. Dat is wel heel bijzonder. Ja. Ik heb jou in het kistje gezien, hielendal onbezeerd, geen skram of zo te zien. Ja, liek het stoon te wijzen troch de lofdruk. Is het net een Gries? Ja, Joke Sandstra van der Wouw, dat wie een fragment uit die documentaire die morgen in première gaat, de Orio. Dit gie oer Jo, je zus. Ja. Wat is er met haar gebeurd? Zij is omkwam bij het bombardement in Bedgemolen op 17 september 1944. Zij is net de enige die daarbij omgekomen is, maar zij is omkwam doordat er een bom op uw huis viel. En de film heet Oreo, omdat na de oorlog ben ik dan binnen. En heb ik weer dezelfde naam gekregen. En daarmee werd zij dan Oreo. Ja. Dus ik ben Jo en zij is Oreo. Ja. Laten we eerst beginnen met het moment dat die bommen op jouw ouderlijk huis voelen. Hoe ging het met de rest van het gezin? Wie ze thuis? Het weer midden in de nacht. Heid, Mim en 2 dochters winnen thuis. En toen weer er in eerst dat bombardement. Ja. En hoe is het met de oren gezinsleden, Aron? Nou, dat weer voor u dus echt de vraag, want daar wisten we een heel iets beetje van. Maar Mim en Annemarieke, dat is dus de oudste zuster die het toen leven had, die binnen gewond naar het ziekenhuis gebracht. Ja. En hij weer er relatief nog het beste aan haar. En die had in een soort opvang bij de dokter van het dorp. Er binnen wel meer mensen die net al te slim rond zijn, die binnen terug de dokter Bauma opvangen. Dus, Ja. En jouw man moest naar het ziekenhuis? Mim moest naar het ziekenhuis en Annemarieke ook. Ja. En ja, het wrange is dat zij op dat moment nog geen idee hier hoe het met de rest weer. Ik stel me zo voor dat ze behoorlijk in shock weer en behoorlijk gewond ook. Dat had ze pas letterlijk begrepen, net dadelijk toen al. En zij had in het ziekenhuis dus pas jet van haar heid, die het op visite kwam, dat haar jongste dochter erbij omkwam weer. Ja, verschrikkelijk. Ja, en nog wranger vind ik dan dat ze het famke dus echt net meer zien had. Zij, in die tussentijd is die dan begroeven en Memlijn nog heel tijd een zwier gewond in het ziekenhuis. Ja. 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 Wat voor bombardement wie het? Het weer het bombardement van geallieerden op de militaire Vliegerhorst heette het. Werd de Duitsers de baas in die tijd. En het weer dus... Sorry, je beeld, dat ben net natuurlijk van het bombardement, maar Sagi het won natuurlijk in die dagen. Ja. Ja, en het weer de bedoeling om dat Vleenveld dus goed te pakken te krijgen, dat Duitsers dat net meer broeken konden. Ja. En dat weer op de dag dat er überhaupt een groot offensief weer, werd ik bijvoorbeeld op Arnhem en op Nijmegen flink bombarderen waard om een grote slag te slaan. Ja. Operation Market Garden heet dat. Omdat het dan bommen van de geallieerden wie het dan ik dreig om moeten praten? Waar er überhaupt over praat? Er werd eigenlijk net over praat. En ja, het is voor mij altijd nog een vraag waarom, maar ik denk dat dit wel een van de dingen is. Waarom er net over praat werd? Omdat het je vrienden wint, je bevrijders. Ja. En dan weer dit de taal die je ervoor betalen moest. En daar moest je dan verder maar net ook laaien. Wat wie de impact op je huishouding,
Je houdt je mem. Ja, Mim is vooral heel behoorlijk gewond geweest. Dus wij hebben eigenlijk altijd ook een Mim gehad die werd we voorzichtig mee om moesten en die het net al te volle kon. En voor mijn, voor hij hield vanzelfs hetzelfde. Voor mijn zuster, die het overleven had, die had eigenlijk had haar altijd mist. Het weer haar maatje, zeg maar. Hè. Ze scheelden, krekt goed en hier. En die lutsen altijd together op. Later ben er meer broers en zusters kwamen. Maar ja, daar zie je het dan in tussen. Een behoorlijk stukje leeftijdsverschil tussen. Dus mijn zuster Annemarieke, die had dit zusje altijd mist. Ja. En daarom zei ik heel graag, ik zelfs ook, dat we hier een film maken. Ja. Om dit, ja, prachtig. Mooi verhaal. Dank u wel voor dat je het vertellen woon. En moet om 8 uur gaat de documentaire in première in de Molenvjuk, hè? In de Molenvjuk in Bitgemolen, ja. Oké, dank u wel. Ja, de sportiefste flat van Friesland, die zit op het Jereveen. Want in deze serviceflat ben je tussen de oudere bewoners 30 topsporters. Die als shorttrekster Suzanne Schulting aanste, zullen we daar meer van. Ja, Life is Beautiful. De voorstelling van Klaasje Posma. Ja, daar is ze weer. Dat is voor u zo'n aanleiding om mensen op te zieken, Klaasje. De voorstelling gaat over Alice Hetzommer, Joodse concertpianiste. Zij het vreselijke ding mooi maken in de oorlog. Het vast zit in Theresienstad. Maar zij is 110 in geworden en zij kiezen voor om net te haten. Wat wie haar levensmotto, Klaasje? Life is beautiful. Ze zei het van, het leven is heel bijzonder. Ja. Maar ja, hoe we er als mensen mee omgaan, hè? Maar het leven op zich is bijzonder. Maar daar kunnen we keuzes in maken, zei zij dan altijd. Ik kies voor het goede en ik kies om net te haten. En dat weer haar levensdoel, haar levensmotto. Ja. Voor u is het dan op paard om mensen op te zieken. Bij waar is dit keer geweest? Ik ben nu bij Aras Mohammed West in Drachten. Dat is een vluchteling. Hij is in 1990 is hij vlechten naar Nederland. Hij woonde in Irak, Noord-Irak, Koerdistan. Koerd in Irak, in Irak, ja. En toen weer het bewind van Saddam Hussein daar. En zijn huid is toen omgekomen. Maar dat is juist gelijkenissen, hè? Dan is hij als Koerd in Irak is hij hetzelfde beetje wat Alice wie. Ja, Alice die wie, hè, die is oppakt. Hè, die is net vlechten, maar die waren oppakt, een Joodse vrouw. Maar waren onderdrukt. Die waren onderdrukt. En hij is uiteindelijk uit het land vlechten omdat het te gevaarlijk was. Ja. Let u even naar hem zien, want hij is hem opzocht thuis in Drachten. Ja. Het is gewenst de Jodensterren omwille van de kleur echtheid voor deze op de kleren te bevestigen te wassen in aluin of azijnwater. Ik was eigenlijk toen... kon ik niet meer naar school gaan door de burgeroorlog. En, in mijn tijd was het Saddam Hussein de president. Dat was eigenlijk zo'n dictatorische president voor Koerden. En hij kon niet met Koerden opschieten. Kuieren, maar raaf in het park. Wat verbieden. Fietsen met inleveren worden. Typen met vervier wat verbieden. Zwembad wat verbieden. Alles wat verbieden. Mijn vader is doodgeschoten door de militairen van Saddam Hussein. En ik heb zelfs ook zijn lichaam gezien. En toen hadden ze dreigingspapier naar ons huis gegooid. Dat wij alsnog zeg maar, geen lid zijn van hun partij en niet meewerken aan hun eisen. Dan hebben wij geen leven. Dan konden ze niet in zeg maar, hetzelfde huis blijven. Ja, dan is zijn huid dus al vermoord. Hoe gaat het dan met hem verder, Klaasje? Dus zijn huid is vermoord. Daarna is zijn broer. En hij moest dus ook bij die beweging. En, puur vanwege het feit dat zij dus Koerd binnen... Ja. En toen mocht hij net met onderwijs, hij had er net bij gegaan. Dus hij zit min of meer in een huis en was depressief. En ze zei, als het naar boeten giest, zoekt hij net weer, want dan pakken ze die op. Ja. Dus, en toen is zijn oudere neef, die wie van plan om te vlechten. Okay. En toen is hij maar die neef vlechten. En, zijn mem natuurlijk, die mem had de man verlenen, had de zoon verlenen. Maar ze zei, ja jongen, ga maar. Want hier heeft ik geen toekomst en hier ben ik net gelukkig. Nee.
Dus ze zijn in een vrachtauto voortgegaan en ze wisten net wat ze heen gingen. Ze moesten, ik geloof, omrekenen van €100.000 betalen om in die vrachtauto ergens heen voor te worden. Ja. En in Nederland is het eruit zetten toen. Ja. Hij vlechte dus een heel moeilijk besluit, vertelt hij zelf. Ja. En het is heel erg moeilijk om jouw familie achter te laten, om jouw land zeg maar achter te laten. Dat je gaat naar een andere land, vreemde land. Hoe lees je dat uit aan een jonkje van 6? Maar Alice die bedenkt een verhaaltje. Ze zei dat een boze heks haar op de verkeerde trein zet had. En dat ze nou wacht op de goede soldaten, want die zullen haar vast voor haar helpen. Alice wil Rafi grut brengen zonder haat. Uiteindelijk een verblijfsvergunning heb ik gekregen. Daarna heb ik eigenlijk mijn verleden aan de kant gezet. Okay. Ik zei, ik ga voor mijn toekomst. Ik moet door. Ja, ik moet door. En ze is dankbaar voor alles. Thankful for everything. Ik denk bij mezelf, hoe is dat mogelijk? Ik moet door, ik moet studeren, ik moet diploma's hebben. Ik moet iets betekenen voor een maatschappij, voor Nederland. Ik moet gewoon bewijzen. Ik moet gewoon iets doen waar ik mijzelf gelukkig maak. En dat is wat je ook zegt, ik moet iets betekenen voor een ander. Dat geeft een goed gevoel, hè? Zeker. Daarom heb ik eigenlijk gekozen voor maatschappelijke werk, dienstverlening. Ja. Omdat ik veel contact heb met mensen, omdat dat heeft te maken met mensen en helpen. Ja, dus eigenlijk van het kwaad heb je omgedraaid in het goede doordat je nou hulpverlener bent. Ja. Door de nare geschiedenis waar jij ook doorheen moest. Dat klopt. Ja. Ja, dus lang omlet. Is hij gelukkig? Is hem dat vreemd? Ja, ik vreeg hem van als die in Libanon Sifria moest of zo. Van wat voor cijfer is dan? Nou, hij vond wel een jochen. Want hij zei, hij kan nou maar zijn opleiding en zijn ervaring en kan de meeste vluchtelingen nou helpen. Want hij weet precies van, omdat er zelf wel iets te maken heeft. Kun je dat intinken, dat er uit iets verschrikkelijks, iets goeds komt? Ik denk als je een positieve instelling hebt, en dat had deze man kennelijk, dat dan lukken wel, ja. Wie dat voor jou Dat oors? hoop ik. Nou, laat ik zeggen, het maatje van deze film is voor mij ook een beetje dat gevoel van, kunnen we dit teruggaan en doen we er wat positiefs mee. Ja. Want hij direct iets in ontdutsen, hè? Dat het niet alleen maar over de familie gaat, maar dat het meer is dan een familieverhaal. Dat wil het eigenlijk al zeggen, ja. Want zeg maar, om in het lied te blijven voor de mensen in Bedgemolen die dit meemaken hebben, geldt hetzelfde. Maar als je het grutter maakt, dan geldt hetzelfde. Ja. Dat je er, op wat eigenlijk, positiefs mee kan. Ja. Oké. Dat vind ik zo bijzonder, dat je, maar deze jongen, dat je interesse in elkaar hebt. Dan kom je er een beetje dichterbij. Hè? Dat is de winst van deze gesprekken. Ja. Einmal is koos werhoen, want ont einmal rint de voorstelling nog Life is Beautiful. Dank u wel, Klaas. Ja. De serviceflats Oranjewoud op het Jereveen, die stiert deze week centraal in Biens. Er zijn een heel soort senioren, maar ik meer als 30 jonge topsporters. En een van hen is shorttrekster Susanne Schulting. Ze is nog maar 18 hier, maar wij het al oorlog hier in deze hele bijzondere flat. Ik ben Susanne Schulting, ik ben 18 jaar, ik woon hier nu 1,5 jaar in een flat en ik ben shorttrekster. Het is een bepaalde rust ook voor ons, weinig overlast en ik denk dat de bejaarden het vinden het ook hartstikke mooi. Het is niet alleen een bevisserspind. Schulting rijdt weg bij de Chinezen en gaat de superfinale winnen. Dat is grandioos. Susanne Schulting, groots, groots, groots. Ik had van tevoren niet verwacht dat het zo goed zou lopen en daar ben ik echt onwijs blij mee. En ik denk dat elke wedstrijd gewoon eigenlijk wel onwijs goed is gegaan. En voor mijn gevoel wel een soort van
boven mezelf ben uitgestegen. Ik had het absoluut niet verwacht. Ook niet die 5e plek op het WK, wat ik ook nog aan het einde van het seizoen heb behaald. Dus ja, eigenlijk al met al echt een topseizoen. Ja, mijn rechterbuurman die verzamelt altijd krantenstukjes voor mij, dus dat vind ik hartstikke leuk en dat is hartstikke mooi. En die krijg ik ze altijd door de brievenbus en af en toe een praatje. Ik denk op het moment dat je allemaal artikelen erover krijgt, dat je daar best wel van mag genieten. Ik vind het juist wel heel erg leuk om het bij te houden. Een soort van afleiding. Ik vind het wel leuk. De buren aan mijn linkerkant die zijn er nog niet zo lang geleden komen wonen. En ja, die vroegen mij hadden al een keer gevraagd, ja, je kan wel altijd een keer op de koffie komen. En ja, als er wat is, dan kan je altijd langskomen. Dus dat is wel heel erg mooi. Ze zijn wel heel zorgzaam en dat is wel heel leuk. Ja, je komt niet gelijk helemaal op jezelf te staan. Je hebt gewoon nog heel veel begeleiding eromheen. En Olaf van der Meulen die is hier 3 keer in de week is die, aanwezig. En dan, hij staat eigenlijk altijd voor je klaar. Als er iets gerepareerd moet worden, dan is hij er eigenlijk. En dat is toch wel heel erg fijn. Hoi. Hoi. Krijg je het vaak visite van die zuske Suzanne? Ja, elke week. Elke donderdag komt ze even langs. Dan moet ze even... S'avonds moet ze dan turnen. En dan maakt ze hier de huiswerk even en eet ze hier in de flat. Dus dat is wel mooi geworden. Best handig zo'n zus. Ja, mooi. Onder van de mannen is het iets van de mediarubriek van Wietse Visser. Wietse, wat is er op van deze man? Laten we beginnen bij de persoon van de mannen. Ja, de persoon van de mannen. Nou, deze keer net een persoon, maar een beest van de mannen. Oh. En specifiek een hinder. En echt wel het Frieske hinder. En dan nog specifieker het beeld van het Frieske hinder. Want verleden week is in de kranten dat het plan om op de Aastudiek een beeld van een Fries hinderdeel te zetten, dat hoogstwaarschijnlijk net teruggaat. Ze kennen die heel culturele haatstad. Ja, ze kunnen die heel net bij elkaar krijgen. En er zit echt wat teleurstelling in dat culturele haatstad dit project net adopteerd had. Nou, maar eerlijk zijn, mijn mening erover, ik ben er wel eigenlijk wel blij om dat het net teruggaat. Het is een mooi beeld, maar ik heb 2 redenen waarom ik vind dat het beter net terug kan. A, vind ik dat het net op de Aastudiek staan, maar dan net bij de Aastudiek. Want dan hast je 2 grutheden. Een Aastudiek is een monument op zich en het Frieske hinder ook. En die 2 hebben helemaal niks met elkaar te krijgen. Dus als het een plak ziet het, zoek ze van, zie ik het ergens in het Frieske landschap waar zo'n hinder volle beter uitkomt. Dat is een beter plak, dus dat is 1. En 2, als ik naar het beeld schuch, dan denk ik van, ja, een hinder. En het is grut. Het is misschien wat ziekjes grut als het Frieske hinder is. Maar is het nou meer dan een hinder? Nou, dat vind ik echt net. Ik vind net dat hier een echte verbeelding van wat het Frieske hinder voor ons al budget, dat net is. Het lijkt het wel. is wel populair, hè? Het is jongen uit het Zwarte Goud van de Omroep. Ja, het is een prachtige documentaire, maar daarmee vind ik echt rug doen die onder de emotie die het onder het Frieske hinder hinget. En in dit beeld vind ik dat er qua verbeelding heel weinig gebeurt, maar juist maar die emotie. Okay. Dus ik denk van, en dan ken ik me vanuit Frieske, vanuit culturele haatstad, ken ik me wel in denken van, ja, wat brengt dit nou extra in datgene wat wij als Friesland nu dragen willen? Gebeurtenis van de mannen. Gebeurtenis. Nou, we staan hier al op de Aastudiek. Ja. En ik hoor, nou ja, de Aastudiek gaat er aan de tijd. Ik regelmatig in het Nijstien. Dus ik hoor nog even over de Aastudiek. Ik weet dat er al, ja, daar is hij. Nou, in eerste plek natuurlijk een geweldig monument. Ik zei het al. Ik bedoel, wij vinden het vrij normaal dat die diekje leidt. Ja. Omdat dat daam, het is eigenlijk een daamje leidt. Want wij moeten er regelmatig doorheen rijden. Maar voor mensen uit het Boetelaan is dit gewoon iets heel erg bijzonders. Ik wil eerst maar bij Chinezen wie ik op pad en dan kwam ze en ze vergelijken dat bij wijze spreken maar die Chinese woorden. Dus men ervaart dat als iets heel erg bijzonders. Nou, en dan kist ik zeggen van, kunnen we daar een toeristische attractie van maken? Ja, want als we naar de kaart van Nederland zeggen, die specifiek voor de Chinezen maken is,
om Nederland te bezieken, dan zien we ook dat de Oosterdiek een voornaam plak inneemt in al die attracties die ze daar deelt zetten. Het is wel leuk, want ze stellen Nederland ervoor als een hele grote stad. Want die Chinezen die denken volle groot als dat wij denken, denken we dan maar. Dus Nederland is stad. En Oosterdiek is daar een plak naam. Wat in die kaart wel opvalt, is dat Ljout als haatstad en ik als culturele haatstad daar komen ze net. Dus daar moet nog wat aan gebeuren. En Martin Knos, een directeur van Merk Friesland, krijgt in China West. Dus ik neem aan dat hij daar wat aan doet. Maar goed, even naar de Oosterdiek. Is natuurlijk een toeristische attractie, maar er gebeurt volle meer. Daar hebben we in dat is goed. Ik vind het heel erg goed. Op voorwaarde dat de Oosterdiek wel de Oosterdiek wordt. Dat het geen poppenkast wordt, maar dat het wel rugdien wordt aan datgene wat het is. En daarmee kist een hele grote oren dingen doen. Zoals Blue Energy, het zout en het zwiertewater. Dat er energie uithalen wordt. Maar terug naar de kolom. Ik hoor het zelf al vertellen. Maar terug naar de kolom. Dat is mooi, dat is goed. Oké, de kolom. Goed, ik lees voor. Oor een keer. Blockbusters heet de kolom. Juster wie ik in Den Bosch. Op de expositie Visioenen van een genie. En het genie is de schilder Hieronymus Bosch. Meer dan 300.000 bezoekers wienen mij voor. En dat heet een blockbuster. Wat kenmerkt zo'n blockbuster? Nou, 1. Een heldere visie op het evenement. 2. Een bijzondere eenmalige geerstalling. En 3. Sterke marketing voor een breed publiek. En wielstik langs die fantastische middeleeuwse manuscript van Hieronymus rond, tocht ik in 2018. Om jou het Friesland als Europese culturele haatstad. Voldocht deze aan die criteria? Deels. Want ja, directeur Lieven Bertels had visie. En ja, het programma is van een bijzondere geerstalling. Maar marketing? Culturele haatstad is er nog heel tijd net in slagen om het abstracte iepe manuscript te vertalen naar piekenvel van 600.000 Friesen. Stik voor stik potentiële ambassadeurs die het Europa graag tonen willen wat we binnen, wat we kennen en wat een oor hier mij ken. Hier en daar. Piekenvel. Van Friesen, van Europeanen en dat wil ik. Dat is mijn visioen. Want tuurlijk, 2018 wordt wel bijzonder en het wordt wel een feest. Maar als wij uw verhaal goed vertellen en als het programma hiervan het bewijs is, dan wordt het volle meer. Dan blijft er een wien van Mailkoor in het tijd van Channelkoor. Dan blijft de geest van us alweer terug over het Europees culturele landschap. En nee, dat heet net Blockbuster, dat heet Justerbaarlijk. Dank u wel, Wietse Visser. Lieven Bertels, de directeur van Culturele Haatstad, zit trouwens man die bij u in Bient 24 minuten lang had er al tijd om te reageren. Als je vragen ik trouwens van hem hebben, mail ze dan even naar bients@omroepfriesland.nl. Succes met de première morgen. Succes nog met de vaststelling. Dank. En tieren dank voor die komst. Ik wens je al nog een gezellig joen. Ik de meesten thuis. Dit wie Bient. Hoi. Morgen slaan wij in Bient Sport een echte boppenslag. Maar de keertjes Daniel Liesiger, Hans Wassenaar en uw eigen Geert van Thun. Hoe is het? Achteruit! Ja.